in de wedstrijd. Zo, jongen. Gerson Cabral, ik ben 19 jaar en voel me fijn aan je. Ik ben Gerson Cabral, ik voel me bij Sosio aan je. Ik ben 18 jaar, 19 jaar. Je schiet 5 penalties, als je er 1 pakt, heb je gewonnen. Dat is goed, jongen, we zien het. Ik hoop het wel. Ik denk het wel. Voor mijn broer, omdat wij toch wel winnen, dus moet ze hem een beetje power geven. Ik denk wel een klein beetje voor mij. Ja, daar ben ik het wel mee eens. We spoorden in het begin samen, maar daarna is hij hierin gekomen en ik bleef wel fijn. Maar ik begrijp mijn moeder wel. Come on! Het zou wel een droom zijn, ja. Is dat haalbaar? Maar wie weet. Ik kan niet zo 1, 2, 3 zeggen. Is moeilijk, maar we gaan er wel voor in ieder geval. Hij is agressief, dus hij moet ietsjes rustiger zijn. Maar voor de rest is het wel een goede keeper. Ik vind dat hij een beetje aan zijn fysiek moet werken, voor de rest alles wel in orde. Hij is een penalty killer en hij heeft een goede reflex en hij heeft een goede uittrap. Acties, voorzet en laatste tijd merk ik ook dat hij gevaarlijk voor het doel is. Meestal wel, maar soms ook andere dingen, maar dat hou ik daar ook voor mezelf. Meisjes? Misschien. Ja, meerderdeels wel, maar ook over meisjes hoor. Ja, ik geef hem een dubbele schaar en ik schiet die bal binnen. Helaas is het nog nooit gelukt. Oké, dat klopt, maar dat komt wel, komt goed, komt goed. Ik haal hem neer. Is al eerder gebeurd, hè? Is al eerder gebeurd. Ik wil nog iets serie neer zien zetten. Is die broederstrijd altijd zo heftig geweest als jullie? Ja, zeker, maar ja, we hebben ook 7 jaar lang samen gespeeld, dus dan was het er niet. Maar toen ik naar Excelsior kwam, hebben we nooit in dezelfde competitie gespeeld, tot aan een bekerfinale in de B1. Ja, toen was die strijd wel zo hoog dat hij eigenlijk had kunnen scoren en ik hem eigenlijk had moeten laten gaan, maar ik trok hem gewoon naar beneden. En hij kreeg helaas rood, want ik wou heel graag die penalty bij hem inschieten, maar ja, hij heeft gelukt, dus anders zou ik hem wel erin schieten, zoals net. Hij zit inmiddels bij Feyenoord. Ben je dan jaloers of trots? Nee, jaloers zeker niet. Ik ben zeker trots. Voor mij ook mooi om daar te gaan kijken. En dan hoor je toch Gerson Cabral. Daar ben je toch wel blij. En dan hoor je nog van mensen van zo, je broertje heeft goed gespeeld. Daar kan ik alleen trots op zijn. Het is gewoon een kwestie van gunnen, weet je. Ik hoop ja, sowieso dat hij het ook redt. Want ja, het is toch mijn tweelingbroer. Sinds kleins af aan doen we alles samen. En ja, wat ik heb, dan wil ik ook dat hij dat heeft. Dus. Maar ja, iedereen heeft een ander talent. En ja, het is ook een kwestie van geluk. Dus. Misschien heeft hij iets langer nodig, of misschien heb ik wel iets langer nodig. Dus ja, het is gewoon ja, goed. We zien hoe het loopt. En ik hoop dat gewoon voor ons allebei een profcarrière gewoon klaar ligt. Dus. We houden het gewoon simpel. Hey, hey, goodbye.